Hey, hallo allemaal. Gaat het ook zo goed met jullie? Met mij gaat het prima, fantastisch. Vandaag lekker buiten geweest. Ik ben buurtconciërge in Klarendal. Dat is een wijk hier in Arnhem. Een probleemwijk. En daar lopen wij dan elke dag in de rondte. En dan worden we aangesproken op straat. En dan... Dus vanmorgen werd mijn collega werd aangesproken in het winkelcentrum. Het gelijk weer een issue. Huppakee, wij erachteraan. En dan komen mensen tegen van de WOP, wijkonderhoudsplatform. Heel toevallig kwam die even voorbij rijden. Ja, gelijk met die man op een achterpad. Ja, daar heb je het probleem. Dan heb je huurwoningen, koopwoningen. En aan de andere kant is het een soort bedrijventerrein. Met verschillende bedrijven ook nog. Ja, en overal groeien lekker van die planten op die terreinen. En dat hangt dan over die schuttingen heen. En dan kan je er niet meer... Dat achterpad zit dan helemaal dicht. Nou, dat is een pikant probleem, kan ik je wel vertellen. Maar het is leuk, dat soort dingen, dat doen we dan. We doen het ook zelf aanpakken, by the way. Dat is niet primair, maar we doen het wel. Als het nodig is. Dus volgende week woensdag gaan wij onkruid verwijderen van een speelplaats. En dan houden we het lekker kleinschalig. Die mensen die daar bezig zijn om die speelplaats wat meer cachet te geven. Ja, die hoeven niet gelijk dat er van de gemeente allemaal dingen in de biep, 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 biep. Nee, we gaan het eerst maar eens even stapje voor stapje doen. En dan ben je lekker buiten. Heerlijk. Met mijn collega nog een frietje gegeten. Bij het winkelcentrum. Ja, van die hele eenvoudige dingen. The dead ain't working. That is the way you do it. You get your money for nothing and you beep for free. Chicks, moet je nou zeggen. Dus van... The Dire Straits. Money for nothing. That ain't working. Nou, zo voelt het ook. En het is heel nuttig wat we doen. Het is alleen... Ja, je moet wel pokken en lopen. Je moet wel van lopen houden. Dus de Sint-Janskerkstraat, die ben ik vandaag 4 keer op en neer gelopen. Of zo. Die is, dat is ook steil, hè? Ja. En een behoorlijk eind. Nee, het is hartstikke leuk. En om 12:30 komt onze coördinator. Ja, dat is een innemende man. Ik mag hem heel erg graag. En hij coördineert ons en ook nog andere teams. Ik hoop dat ieder team zo blij met hem is als dat wij zijn. Het is fijn om zo te werken. Heb je ook wel stress hoor? Maar vergeleken met het automatiseringswerk wat ik deed, is dat geen stress. Wat ik nu doe. Vergeleken met toen. Maar nog steeds hoor, is er... Dan heb je er nu andere dingen, dat bepaalde mensen, ja, die zeggen wel A, maar ze bedoelen B. Ja, die moet je goed in de gaten houden. En waar ik het over wil hebben, in dit college, het duurt maar 3 kwartier, dan vind ik het mooi geweest. Hoor. Is Thierry Baudet. Ja, dat wist je natuurlijk al, want het staat in de titel. Wat is nou Thierry Baudet? Wat slaat het op wat die man doet? Punt 1, het is levensgevaarlijk wat hij doet. Ik hoop dat hij zich bewust is
van dat gevaar. Maar ik denk het niet. Ik denk dat hij zich niet bewust is van het gevaar dat hij loopt. En ja, dat ze het allemaal wel best vinden. En met zeur, ik zal uitleggen wie dat zijn. Ze vinden het allemaal wel best en ze in principe mag het wel. Het mag alleen niet. Ja, het moet wel leuk blijven. Het mag niet substantieel worden. En dan kan je ook nog denken, ja, Thierry Baudet, dit is controlled opposition. Dus, zoals die Lenin, die Russische globalist. Ja, want die, laat ik het zo maar noemen, de globalisten. Die kan je heel goed aanwijzen. Oh, wie zijn dan de globalisten? Nou, de paus is er eentje. Dat is een van de allerbelangrijkste globalisten. En de paus is een van de allerbelangrijkste mensen sinds het begin van Europa. Zo, hè? Wel langer geleden. Eerst had je in Rome had je die keizer, die Caesar. Dat is ook een soort halve godheid. En later werd dat de paus. De term Pontifex Maximus, die is voor het eerst toegekend aan een Romeinse keizer. En een pontifex. Pont betekent brug. En een pontifex is een bruggebouwer. Ja, Maximus, dat betekent de grootste. Dus de paus beschouwt zich, of nou, die Romeinse keizer toen al, die beschouwde zich als de allergrootste bruggenbouwer. Nou, de rol van de Romeinse keizer is overgenomen door de bisschop van Rome. Nou, dat was, dat is best lang geleden. 1600 jaar of zo. Iets langer misschien. En die staat, die Pontifex Maximus, dat is een bepaald gedachtegoed. Want wij gaan iedereen verenigen. Wij slaan bruggen tussen naties. Ja, dat is het zo maar. Dat is ze. Dat zijn de globalisten. En de mindset van de, lelijk woord, maar het gedachtegoed van deze mensen. Dat zouden wij klinisch moeten bestempelen als geestesziek. Of heel netjes gezegd, psychopaat. Het zijn twee verschillende woorden. Je zegt geestesziek of je zegt psychopaat. Of psychopaat. Dat maakt niet uit, dat betekent hetzelfde. En wat is een psychopaat? Nou, je geest kan natuurlijk niet ziek zijn. Hoe kan dat nou? Je lichaam kan ziek zijn, maar hoe kan je geest nou ziek zijn? Nou, de ziekte van de geest is dat hij niet aanwezig is in de wereld waar hij is. Te beginnen bij je eigen lichaam. Dus geesteszieke mensen hebben in het algemeen een hele slechte geur en smaak. Sensaties. Dit is vastgesteld. Dus mensen, psychopathie, dat komt heel veel voor. Bij
de 10%. En het stijgt. Worden er steeds meer. En dat zijn de psychopaten en die worden, ja, noem het maar, per ongeluk veroorzaakt. In de maatschappij. Een belangrijke daarbij is het middel kindermisbruik. Jeugdtrauma. Het met opzet traumatiseren van jonge mensen. En iets in ze breken. Ja, en dat gebeurt in de samenleving en waarin ik leef. Ja, ik zie het nu niet meer zoveel. Maar ik zie het nog wel. En toen ik met mijn dochter zo'n beetje elke dag was ik op het schoolplein. Het zij om haar weg te brengen, het zij om haar op te halen. En voor de rest ook al die andere kinderactiviteiten, verjaardagen, zo. Sinterklaas. Zo. En dan zie je hoe kinderen getraumatiseerd worden. Dus ik was erbij dat een meisje had net nieuwe schoentjes gekregen. En die had ze mij laten zien. Van, ik heb nieuwe schoentjes met bloemetjes erop. En ik zo, oh, wat een mooie schoentjes. Dat was bij ons thuis. Hè. En een van die katten van ons, die heeft denk ik een chronische darmontsteking of weet ik veel wat. Dat beest heb ik gevonden op straat. Maar dat is verder wel heel lenig en zo hoor. Wel een gezonde kat. En best een aardig dier ook. Mijn dochter was er helemaal verzot op. Maar die scheet, ja, dat deed hij wel eens. Midden op het gangpad scheiden. En waarom dat beest dat deed, dat weet ik echt niet. Wat ik wel heb gezien is dat naaktslakken dat helemaal niet erg vinden. En ik, oeh, lekker. Dus ja, die naakslakken die eten die poep op. En dan kan je bijna een soort metafysisch gevoel bij krijgen. Dat die kat denkt van, weet je wat, ik doe gewoon midden. Want ik vind de slakken zo lekker. Ja, het is ook beter dat die naakslakken die stront eten. In plaats van al die planten. Maar ja, het moet er maar in. En heel toevallig had Poekie. Hij is inmiddels dood. Je had midden op het pad gescheten. En dat meisje komt door het paadje. Maar heel klein allemaal. Hoor. Je hebt een klein tuintje. Je hebt een soort amateurpadje gemaakt. Van wat stenen die ik had. Nou, en dat meisje dat keek recht voor zich uit. En was dan op weg naar de keuken. En die trapte dus in de drol van Poekie. Echt een midden in. Maar de moeder stond erbij. De moeder van mijn wettig kind stond erbij. En nog een buurvrouw. Dus drie vrouwen stonden erbij. En ik was bezig in de keuken. En ik zag het gebeuren. Ja, de meisje ging helemaal uit de plaat. Die was, ja, zeg maar, schier ontroostbaar. Door haar mooie nieuwe zomerschoentjes. En dan die hele vieze. En dat stinkt, jongen. Oh, wat stinken die trollen van Poekie. Stonken. Nou scheidt hij niet meer. Nou scheidt hij in de hemel. Mag ik hopen. En dan die vrouwen, die vonden het koddig. Lachen, jongen. Ja, die begrepen het niet. Van, nou, kom op zeg. Ja, je trapt in een kathedraal. Nou, daar moeten we nou zo'n probleem van maken. Dat meisje was daadwerkelijk aan het huilen.
Met van die tranen. Ik weet niet of je dat ooit hebt gezien. Hé? En die drie vrouwen lekker lachen. Kijk, op zo'n moment ben ik er dan bij. En dan grijp ik in. Nadat ik even een vernietigende blik heb geworpen aan die drie vrouwen. En voor de rest hou ik me daar niet mee bezig. Dus even met mijn bliksem ogen. En dan alle aandacht voor dat meisje. En dan pak ik haar hand. En zeg, loop jij maar mee met mij. Nou, voorzichtig schoentjes uitdoen. Dus zij zitten en ik doe het schoentje uit. Er is niks aan de hand. Ik weet precies wat ik doe. En dan die schoentjes naar nou, die ene was eigenlijk. En die andere zit een vlekje op. Zo'n splash of zo. Poekie, de meeste katten hebben nog iets van een soort harde drol of zo. Nou, dat Poekie nooit last van, hoor. Het was meer een soort, hoe moet je zeggen, diarree met een soort schilletje eromheen, net als bij een leverworst. Dus, godverdomme. En die dingen afgespoeld onder elkaar. En toen droog gemaakt met een schone theedoek. En toen waren ze weer helemaal schoon. En toen heb ik haar laten kijken en controleren van, zijn ze echt helemaal schoon? Toen heeft zij die schoentjes aan alle kanten bekeken. En toen heb ik gezegd, ja, ze zijn helemaal schoon. Ik zei, nou, doe ze maar aan dan. En dan was het opgelost. Echt zo makkelijk is dat. Maar hoe los je dat op met die drie vrouwen? Moet je ze... Ja, hoe doe je dat eigenlijk? Ik snap dat echt niet, hoor. Achteraf aborteren of zo? Hoe haal je dat nou in je hoofd? Om zo te doen tegen een meisje dat net nieuwe zomerschoentjes heeft met bloemetjes erop. Daadwerkelijk van die, niet een patroontje, maar er zaten echt bloemen zaten erop, man. Met echte bloemblaadjes. En dat was ook nog van stof. Leer of een combinatie van leer en stof. Ja, er waren geen plastic sandalen of zo. En dan barst zo'n meisje in tranen uit en dan ga je staan lachen. Nee, waar ben je mee bezig? En dat noemt zichzelf moeder? Dat is verstikkend. Ja, dat is psychopathie. En dat plant zich voort. Maar je hebt ook, aan de andere kant, de officiële methode om dat soort dingen, je kinderen, met opzet toe te brengen. Dus je kinderen met opzet traumatiseren. Met opzet. Maar die oude Chinees, Confucius, die heeft gezegd, wat gij niet wil, dat u geschiet. Doe dat ook, en anderen niet. Dezelfde uitspraak, positief geformuleerd, dezelfde uitspraak, dezelfde intentie, en positief gesteld, luidt, doe tegen anderen zoals jij wil dat anderen doen tegen jou. Maar laten we uitgaan van die van Confucius. Met wat gij niet wil dat u geschiet, doe dat ook aan anderen niet. Dat is twee keer negatief. Dus die twee negaties kan je eruit halen. Ja.
Wat je dan overhoudt, als je kijkt naar die Confucius-stelling, als je nou die zin op zichzelf neemt, hè? En als die waar is, dan moeten alle andere varianten van die zin, met die combinatie van dingen doen met willen en met u geschiet en dat soort dingen, moraliteit heet dat. Nou, welke andere variaties zijn er eigenlijk nog? Nou, er zijn er maar twee. Seulement deux. Alleen maar twee. En die eerste is, doe maar lekker wat je wil. En als andere mensen daar last van hebben, dan is dat hun probleem. Maar beperk jezelf niet door rekening te houden met een ander. En ja, als je begint met rekening houden met een ander, ja, dan begin je in principe met jezelf te beperken. Je moet absoluut geen rekening houden met een ander, want je moet doen wat je zin in hebt. Ja, hoezo? Het is 3 uur 's nachts en de buurvrouw is zwanger. Dat is jouw probleem dan. Nou, dan heb je er nog een. En die zegt van ja, tegen meneer nummer oplossing A. Van, je moet gewoon doen wat je zelf zin in hebt. En, dat is het allerbelangrijkste in het leven. Hè? Dat zijn jouw door het universum gegeven atomen, moleculen, gedachten, zo. Daar moet jij het beste van maken. En dat moeten andere mensen dan ook maar doen, hoor. Nou, daar is een kritiek op. Namelijk, die kritiek is van ja, maar andere mensen, die, ja, die kunnen ook over jou gaan lopen klagen, hè? Je moet andere mensen schade toebrengen. Dus je moet doen waar je zin in hebt. En dan moet je kiezen voor die dingen waar jij zin in hebt, waar andere mensen juist zoveel mogelijk last van hebben. Nou, deze analyse is gedaan door Arthur Schopenhauer. Niets van mezelf, dit komt uit Über die Grundlage der Moral. En dat heb ik gelezen in het Nederlands. Edoch. Ja, zo heel ingewikkeld schrijft Arthur Schopenhauer echt niet. Qua taalgebruik. Immanuel Kant is wel wat lastiger. Als je dat in gedachten neemt, hè, dan valt de burgerpsychopaat, hè, zoals die moeders, die lekker staan te lachen. Ja, het is dus, de eigen moeder stond te lachen, hè? Samen met de moeder van mijn wettig kind. En samen met de buurvrouw. En dat was de moeder van 2 kinderen. Die stonden met z'n 3 lekker te lachen. Ja, dat is de categorie van de eerste. Van de andere kant. Van wat gij niet wil dat u geschiet, doe dat ook een ander niet. Nou, dit is methode A. Die wordt verzorgd door onze eigen moeders. Onze moderne, strong, independent women. En dan heb je die methode B. En die wordt betracht door. ja, dat wordt dus opzettelijk gedaan. En die hebben dat fantastische systeem verzonnen. En dat heet democratie. En dan mogen mensen voor 150.000 euro per jaar in fatsoenlijke nette kleding Thierry Baudet gaan interrumperen. Want wat Thierry Baudet zegt, dat kan terecht niet. Ja, die georganiseerde psychopathie die als doel heeft om ons zoveel mogelijk schade toe te brengen.
Dat is de paus. Dat is de Pontifex Maximus. Dus hij die zichzelf de Pontifex Maximus noemt, namens zijn organisatie, gedenk Johannes Paulus de Eerste, die dacht van nou, ik ben nou de paus en nou, ik pak een bezem en ik ga eventjes een beetje schoonvegen. Ja, dat kon hij 33 dagen lang volhouden. En toen werd hij 's morgens niet meer wakker. En er zijn heel veel mensen en die denken dat de paus, dat is een bepaalde religie of zo. Maar dat is het helemaal niet. Het is business. Het is kermis. De paus ooit heeft het Ave Maria bij elkaar gerijmd. Dus Ave Maria. Gezegend onder de vrouwen. Gezegend is Jezus de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en tot in het uur van onze dood. Dat is het Ave Maria. Wees gegroet, Maria, gezegende onder de vrouwen. Dat is geen geloof, man. Dat is propaganda. Dat is indoctrinatie. Dat is reductie. Dat is denk ik nog het beste woord. Het is reductie van ons bewustzijn. Het is je laten geloven dat er een moeder is van God. Hoe leven wij in fabeltjesland of zo? God. Dat is een woord. Ik bedoel God. Je kan zeggen, het is een afkorting. Van General Operating Device. Oftewel, de moraliteit. De moraliteit heeft alles gemaakt. Dan kan je dus Genesis 1, vers 1. In den beginne schiep de moraliteit. Ja, die vertaling is niet zo mooi. Maar Bereshit bara de moraliteit. Et Hashemayim ve'et Haaretz. En de moraliteit, dat zijn wij. Met z'n allen. Tegen het kwaad. Tegen de rotzooi, tegen de puinhoop. Tegen de getraumatiseerde. En hoe te handelen. En vandaag zag ik de speech van Thierry Baudet. Waar ik veel, het is nou zoveel september of zo. En dan mag je best lang ouwe hoeren. Ik hou ontzettend veel van die man. Dat breekt mijn hart. Dat hij zijn stem verheft. En dure woorden gebruikt. Dat hoort niet.
Er wordt Nederland iets aangedaan door die psychopaten. Die ons willen reduceren. Het enige dat ze willen. Zij, dus die spreuk van Confucius. Hè? Doe waar je zin in hebt. Op voorwaarde dat je zoveel mogelijk schade toebrengt. Aan een ander. Nou, en als je die overtuiging hebt. En je broer hebt het ook. En je oom ook. En je pist over mensen heen. En je beschouwt ze als de vernietigers van de planeet. Wij wonen helemaal niet op een planeet. Daar wil ik ook een kritiek op Thierry Baudet, dat hij het woord planeet gebruikt. Wij wonen niet op een planeet. Als je wil weten hoe het zonnestelsel in elkaar zit, dan moet je kijken naar je handen. Ja, en je rechterduim, dit is het zonnetje. Je linkerduim, dit is de aarde. En dan heb je nog vier van die vingertjes. En dat zijn de planeten. En zo zit het in elkaar. En wij leven op een wereld. Het is geen planeet, het is geen ruimteschip of zo. Nee, het is het centrum van het universum. Dat is het. Nee, je moet niet denken dat we ergens omheen draaien. In zekere zin draait de zon om ons. Nee, dat het in de werkelijkheid, als model, hoe moet je anders voorspellen? Wanneer zal Venus zichtbaar zijn? En hoe laat? Want dat valt prima te voorspellen. Als je accepteert dat we met z'n allen om de zon draaien. Maar dat is trouwens ook niet helemaal zo. Het draait allemaal om elkaar heen. Want de maan draait om ons en wij draaien om de maan ook nog een keer. En dan draaien we ook nog om al die andere bollen heen. Dat zonnestelsel, dat is in een horloge, toch allemaal van die als je die openmaakt, een ouderwets horloge, allemaal van die radertjes. Ja, zoiets is het zonnestelsel. De positie van de lichamen is zelfs moeilijk, de hemellichamen, zelfs moeilijk te voorspellen, hoor. Je kan dat niet analytisch doen, je zegt altijd moeten bijtellen, aftellen. En, oh nee, ik heb het anders gezien. Dus dit is geen planeet. En dat gaat me altijd aan het hart als iemand het woord planeet gebruikt. En in het geval van Thierry Baudet. Ja, of hij heeft een dealtje. Dat er tegen hem gezegd wordt van, nou, weet je wat jij doet? Jij gaat er wel lekker tegenin en mag je allemaal leuke dingen zeggen. En dan krijg je een hele haag met vrouwen op je af. En die gaan tegen je zeggen dat je walgelijk bent. En je wordt totaal uitgescholden. Maar doe je dat maar lekker. En kijk eens, je mag wel eventjes gaan kijken naar jouw Thierry Baudet-eiland. En hoeveel motorboten wil je? Of moet er per se een zeilboot bij? Maar dat kan ik me niet voorstellen. Dan zou hij zo'n grote acteur zijn. Maar let op je woorden. Ik zou heel graag zijn PR-man willen zijn. Een beetje ondersteunen. Maar eenvoudige lesjes. Taalgebruiklesjes, meer niet. Verkooptraining, kun je ook zeggen. Ik geef hem even verkooptraining. Ja, niet met rollenspel en zo, dat hoeft niet. Maar. De basics van sales, even uitleggen. Je moet jezelf verkopen. In principe ben je gelijk een prostituee.
En dat moet blijken, ja, niet dat je jezelf gaat verkopen, maar dat moet blijken uit je taalgebruik. Geen haantjesgedrag. Goed op je woorden letten. En zegt, en Thierry Baudet spreekt zich ergens tegen, want dan zegt hij dat hij in 2020 corona heeft gehad. Een corona bij de weg. Dat is een heilige van de paus. Dat is de heilige die je moet aanbidden in tijden van een epidemie. Dus als er in het, je hebt altijd epidemieën. Ja, de ene wordt ziek en de ander denkt, ja, nou iets zegt, ja, ik voel het ook. Ja, dat heet meevibreren. En dan krijgen ze precies dezelfde symptomen. Ja. Als je vrouwen, de willekeurige groep vrouwen, die doe je in één huishouding. Hè? Nou, die ene vrouw die wordt ongesteld iedere 13e van de 4 weken. Eens in de 4 weken wordt een vrouw ongesteld. En ze hebben een verschillend ongesteldheidspatroon. Hè? Doe je die vrouwen doe je in één huishouding. Ja, die kunnen na een paar maanden kunnen ze gezamenlijk. Weten ze precies wanneer de maandverband gekomen is. Zal ik het even halen voor deze keer? En dan kan er eens in de maand gaat er één van die vrouwen, als je toch in de supermarkt bent, ja, neemt al de maandverband mee. Want iedereen is tegelijkertijd ongesteld. Dat gebeurt vanzelf. Tenzij die vrouwen ruzie hebben, mag ik aannemen. Maar zelfs dan loop je nog het risico dat je lichamen geen ruzie hebben. En ja, die lichamen gaan op zich wel lekker, alleen je hebt dus ruzie. Maar leef je harmonieus, dan schakel je samen. Maar dat geldt voor alles. Dat geldt voor echt alles. Ja, zucht. Daar kwam ik er nog op. Met die vibraties en één zijn. Ja, anyway, het gaat om de training van je woord. En dat je woord een doorzichtige, transparante weerspiegeling is van dat wat je vindt. Of met andere woorden, Thierry Baudet, die moet, als hij het, ja, ik zeg niet dat hij dat moet, het lijkt me hartstikke moeilijk. Maar hij moet uit medelijden spreken. En niet uit strijdlustigheid. Dat is het eigenlijk, ja. Anyway, Thierry Baudet die heeft gezegd dat hij in 2020 corona heeft gehad. Ja, nee, dat kan niet. Want hoe weet hij dat dan? Ik heb nog niemand op internet, ik heb nog geen tv, hè, maar internet, natuurlijk nog niemand mij horen uitleggen hoe je nou vaststelt of iemand corona heeft. Ja, toch? Ja, maar je hebt een PCR-test. Ja, die is er helemaal niet voor bedoeld. Dat heeft die uitvinder van de PCR-test ook gezegd. Daar is er helemaal niet voor bedoeld. Dat is een methode en die gebruiken ze in de recombinant DNA-technieken werelddinges. Biochemie, zo heet dat. Iets wat ik heel oninteressant vond, altijd al. Ik denk, ja, wat moet je ermee? DNA lopen veranderen. Waarom zou ik dat doen? Ja, uit nieuwsgierigheid, oké. En een grappig feit is, ze hebben het DNA van onze darmbacterie, Escherichia coli, hebben ze er DNA van gemodificeerd.
En dan scheiden ze als excrement een stofje en dat heet aspartaam. En als je dat in je mond stopt, dan smaakt het zoet. En als jij een momentje geduld hebt met je eigen lichaam, dan ga jij eens kijken naar de moleculaire structuur van aspartaam. En dan zie je, tenminste als je het op dezelfde manier bekeken, nou ik zou op Wikipedia het zo vinden. Je ziet drie groepen van atomen. Nou, rechtsbovenin, zo zag ik het dus, maar ja, je kan het ook omdraaien. Dan heb je het linksbovenin, als je het spiegelbeeld doet. Dan maakt het ook niet meer onderuit hoe je naar kijkt. Maar rechtsbovenin, daar zit een kleine groep en dat is een methylester. En dat smaakt, en esters smaken zoet. Dat is een methylester. Het punt met een methylester is dat dat afbreekt tot formaldehyde. En formaldehyde is toxisch. En dan zit eronder zit een benzeenring met een stikstofding daaraan. En dat breekt af tot aniline. Het is benzeen. Benzeen is carcinogeen. Je kan zeggen, ja, een klein beetje moet je tegen kunnen. Ja, maar hoeveel aspartaam consumeer jij? Ja, aniline, ja. Maar controleer maar. Dat methylester heb ik goed. Dat is genetisch gemodificeerde Escherichia coli. Onze darmbacterie. Kijk, jij als mens, jij denkt dat jij de enige bent in je lichaam. Nou, dat is helemaal niet waar. Je hebt darmflora, dacht ik. Je hebt geen darmfauna, maar wel flora. Het is allemaal bezig. Waaronder Escherichia coli. E. coli heet die ook wel. Dus, ja, terug naar Thierry Baudet. Hè. Thierry Baudet had moeten zeggen. Ik heb in 2020... Had ik hoge koorts. Ik had helemaal geen zin meer in eten. Ik had hoofdpijn en van licht. Ik moest in de kamer liggen met de gordijnen half dicht. En toen heeft mijn vrouw, die heeft me toen verzorgd. Die moest me echt verzorgen, want ik kon helemaal niet. En toen heb ik hete bouillon heb ik weer getinkt. En toen uiteindelijk was het een rumgrokkie voor de vitamintjes. En dat ging er ook wel in. En toen dacht ik van, ja, valt er nog wat te neuken? Ja, en toen was ik genezen. En dat was het. Dat is het enige wat hij heeft gehad. Hij voelde zich een paar dagen niet helemaal 100%. Ja, dat heb ik ook gehad. Serieus. Dan was ik schoonmaker op CISA. En ik denk, verdorie man, ik heb koorts. Verhoging. Ik kan het voelen. Ik hoor, dat is geen geintje. Dan zie ik naar de voorschriften kijken. Ja, als je 38 graden Celsius, dan mag je niet naar je werk. Nou, dat was vroeger de regel ook, hoor. Nee, maar als kind, altijd opgebeten van, als je maar fijn je koorts hebt, zit je lekker thuis. Ja, de regel was 38. En anders ga je lekker naar school. Als je 37,9 had, okido, dan krijg je een sjaal om en dan ga je de deur uit. Ja, ik heb verhoging gehad in 2020. Dan voel je toch niet helemaal, nee. Nee, het is niet echt, dat vind ik lekker. Nou, had ik dan corona? Nee, gaat over helemaal. En afrondend. Ik
vrees dat Thierry Baudet gelooft in democratie. En wat is dat eigenlijk? Wat is het recht op onderwijs als het verplicht is? Dus ik wil Thierry Baudet uitnodigen. Dan spreek de waarheid. En dan zal je niks gebeuren. Maar wee, jongen. Gedenk John F. Kennedy. Ja, John F. Kennedy, die dacht van... maar ik ben nou president en nou ben ik hier de baas. Nee, zo werkt het niet. En Mossadegh, in Persia, idem dito. Die dacht ook even van, nee, dat is leuk, ben ik democratisch gekozen. Nou, dan ben ik de baas. Nee. Of Muammar Gaddafi. In Libië. Die dacht ook eventjes voor zichzelf te gaan lopen spelen. Dat loopt wel dan. En wat ze met je doen, is je krijgt een hele slechte pers. En dat is allemaal erg onduidelijk. Dus besef dat goed, mijn vriend Thierry. Doei. En tegen jullie allemaal. Dag lieverds.